Oké, ik draai er niet omheen. Ik ben behoorlijke drama queen. En vroeger kreeg ik dat ook vaak te horen. Stel je niet zo aan. Ik ben er behoorlijk in gaan geloven. Dat ik me aanstelde en dat ik niet zo overdreven moest doen. En in de loop van de jaren heb ik daardoor aanstelleritis verward met kwetsbaarheid. Maar weet je, het is helemaal niet zwak om dicht bij je gevoel te staan. Maar het getuigt wel van moed en kracht om te laten zien wat er in je hart leeft. Gewoon in je normale hart. In je hart zoals iedereen dat heet, waarin kwetsbaarheid zit, waarin pijn zit. Maar ook vreugde en liefde. En dat is geen aanstelleritis, maar dat is super sterk. Lees er meer over in het superkikke boek Blij dat je bestaat.